Welkom bij deel 2 voor het filmpje aan HAVO 3. We waren bezig met strijd, nationalisme, het oprichten van jongerenorganisaties die verbonden waren aan Hitler en zijn partij. Dat rassenleer bestond uit extreme ideeën die ook op school werden onderwezen over ubermensen, supermensen met blond haar en blauwe ogen. Ja, en hele extreme odia tegen de Joden. En we noemen dat met een moeilijk woord antisemitisme. Want Joden zijn een Semitisch pueblo, een Semitisch volk. Ja? En het uitte zich in wetten en violentia en violence en geweld tegen Joodse mensen. Discriminatie, dat Joodse mensen ergens niet meer mochten komen. De Joodse winkels moesten sluiten. Ja? En dat ook dat de knokploegen werden ingezet. Werd tegen Joodse mensen zomaar op straat. Elkaar werden geslagen. Winkels werden beklad. Hele verschrikkelijke dingen zijn er gebeurd. Maar over die verschrikkelijke dingen gaan we het nog hebben in de komende lessen. Nou, een aantal dingen van het vorige hoofdstuk en het vorige thema. De Eerste Wereldoorlog, Première Guerre Mondiale. De Roaring Twenties. Maar ook de Hoovervilles en de sloppenwijken in Amerika. Die zie je hierboven. Ja, die sloppenwijken in Amerika. En de crisis van 1929, daar hebben we het vorige hoofdstuk over gehad. Dat komt nu weer een beetje terug. Want je wist al dat dat in Amerika gebeurde. Ja. In 1919 heb je dus het verdrag van Versailles dat gesloten is. Ja. Belangrijk verdrag. In 1929 heb je dus de crisis. De economische crisis. Die ertoe leidt dat in Amerika en in Duitsland mensen hun baan verliezen. Mensen hun huur niet meer kunnen betalen. Dat in Amerika aan de rand van de stad mensen in sloppenwijken gaan wonen. Dat is die je nog steeds helaas ook in Curaçao hebt. Of in delen van de wereld. En Versailles werd in Duitsland in ieder geval als de schuld daarvan gezien. Het werd ervaren als een schande, een shame. Ik heb hem ook als begrip bij de begrippen van Berganza, als ik het goed heb, gezet. Het werd gevoeld als een schande. Dat was de schuld van al de miserie en het leed en de pijn dat hier overkomen was in Duitsland. Ja? En Duitsland zette daar, vooral Hitler en zijn partij, de Nationaal Socialistische Arbeiderspartij, NSDAP, die zetten daar propaganda voor in. Moet ook een lampje gaan branden. Van hey, dat begrip ken ik. Dat hebben we namelijk vorig hoofdstuk ook al gehad. Ja? Want via posters en radio-uitzendingen, en toespraken en massabijeenkomsten werd het er vooral gezegd van de Joden, die hebben ons Versailles geflikt en die hebben ons het verlies van de Eerste Wereldoorlog bezorgd. Werden met een grote neus uitgebeeld en als kapitalisten die geld wilden verdienen. En er werd gezegd, overwinning, ziek, over Versailles. Weg met vrede van Versailles. Wij willen weg van die last. Het moet van ons af. En Duitsland moet weer kunnen ademen. En we moeten weer economisch goed gaan. En werkgelegenheid komen. Hè, moet weer werk komen. Het moet weer miho gaan. Bij miho. Ja? Dus dat was heel erg belangrijk. En die propaganda gebeurde via posters. En het is vooral een soort reclame vanuit één kant. Ja, in dit geval de kant van Hitler en zijn medestanders en heel veel andere mensen die ook zijn ideeën deelden. Ja, dus ik hoop dat je de verbinding kunt maken tussen de Eerste Wereldoorlog, de Roaring Twenties en Duitsland, Amerika en de Hoovervilles en hoe het dan dat uiteindelijk leidt tot wat er in Duitsland gebeurt en de armoede en de werkloosheid en hoe Hitler daarop inspeelt op een hele smerige, slimme en nare manier. Tot zover. Ik zie je in de les.